Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017 in de categorie Ondernemer. Jannie Reitsema, de 4 elementen uit Stroobos. Familiebedrijf De 4 Elementen is dé plek voor begeleid wonen en werken voor jongvolwassenen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Jannie Reitsema richtte het bedrijf in 2011 op. Op basis van een individueel coachingstraject biedt De 4 Elementen 24 uur begeleiding en ambulant wonen, werken en dagbesteding. Daarnaast is er werkgelegenheid en ontspanning op het landgoed voor deelnemers, toeristen en dorpsgenoten. Ook is er een camping, haven en een multifunctioneel centrum op het terrein in Stroobos gevestigd. Wij zijn Samir, Bedine en Jannie, eigenaren van De 4 Elementen. Bij De 4 Elementen staat samenwerken op de eerste plaats. Het bedrijf wordt daarom ook gerund door het hele team dat elke dag samenwerkt aan het bedrijf op het prachtige landgoed in Stroobos. De organisatie zet duurzame bedrijfsvoering in op alle gebieden, met de focus op efficiëntie, kwaliteit en ontwikkeling. De 4 Elementen staat bovendien open voor samenwerking met ondernemers uit de regio en daarbuiten. Alleen ben je sneller, maar samen kom je verder. Wij zijn genomineerd voor de Ondernemersprijs, dus stem op ons! Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017 in de categorie Ondernemer. Fouke Dijkstra, ongediertebeheersing Fouke Dijkstra uit Oudwoude. Ongediertebeheersing Fouke Dijkstra is specialist op het gebied van bestrijding van wespen, ratten, muizen, vliegen, spinnen of andere plaagdieren. Eigenaar Fouke Dijkstra richtte als ZZP'er het bedrijf eind 2010 op in Oudwoude. In het voorjaar van 2011 werd uitgebreid met schoonmaakwerkzaamheden en bedrijfshygiëne. Momenteel heeft Dijkstra 4 werknemers in dienst en in drukke tijden worden er uit zijn krachten ingezet. Het bedrijf wil zich steeds verder ontwikkelen en heeft met name als doel om minder milieubelastend te werken. Ik ben Fouke Dijkstra, ondernemer uit Oudwoud. Ik ben werkzaam in de regio Noordoost-Friesland. We werken momenteel met een 4-tal personeelsleden. We maken skiën, bedrijfspannen en wenningen bij particulieren. We doen ongediertebestrijding bij particulieren en bedrijfspannen. Denk aan rattenbestrijding, moezenbestrijding en wespenbestrijding. Het is voor mij een hele eer dat ik genomineerd ben als ondernemer voor 2017. Dus vind je hem dat ik? Stem dan op mij. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017 in de categorie Ondernemer. Marijke Dikkerboom, Beauty Salon Marijke uit Huddegriep. Marijke Dikkerboom is de eigenaresse van Beauty Salon Marijke in Huddegriep. Als 6-jarige ontdekt ze haar passie voor het vak als ze een make-up set krijgt voor haar pop. In 2007 opent Marijke haar eigen salon. De zolderkamer wordt al snel ingeruild voor een ruimere locatie. Daar werkt een team van 3 schoonheidsspecialisten, een pedicure en een shiatsu-therapeute. In 2017 wint Dikkerboom de Beauty Award voor beste schoonheidsspecialist en wordt ze presentatrice van het RTL 4-programma Life is Beautiful. Ik ben Marijke Dikkerboom, 34 jaar oud en eigenaresse van Beauty Salon Marijke in Hardergrijp. Mijn team bestaat uit 6 hele enthousiaste dames. Mijn onderscheiding is huidverbetering op hoog niveau, waarin het optimale resultaat altijd centraal staat. Ik ben genomineerd voor ondernemer van het jaar en hier ben ik ontzettend trots op. Ik zie dit als de kers op de taart en ik ben ontzettend gek op snoepen, dus ik hoop dat jullie op mij stemmen. Verrassend dichtbij. RTV